13 doden vielen er het afgelopen jaar in het Zeeuwse verkeer. Dat zijn er flink minder dan vorig jaar, maar nog altijd te veel. En ondanks dat de provincie er alles aan doet om doden en gewonden te voorkomen in het verkeer, groeit de lijst met nabestaanden. En verder in het nieuws vandaag. Inbraken in voetbalkantines en in draf naar het kraambed. Goedenavond. 0 verkeersdoden, dat is en blijft het streven van de provincie als het gaat om de veiligheid op de weg. Maar ook in 2023 vielen er weer dodelijke slachtoffers in het verkeer. Geen 23 verkeersdoden zoals in 2022, maar 13 het afgelopen jaar. En toch blijven dat er natuurlijk 13 te veel. Dus dat is een lijstje wat altijd pijn doet. Op 1 januari wordt met koude statistieken duidelijk hoeveel slachtoffers het Zeeuwse verkeer het jaar daarvoor heeft geëist. 2023 was ten opzichte van 2022 minder rampzalig en toch viel er veel te betreuren. Er waren vorig jaar tot aan 1 december 1877 ongevallen gebeurd, volgens het regionaal orgaan Verkeersveiligheid Zeeland ROVZ. Er vielen 13 doden te betreuren en tot aan 1 december 483 gewonden. Allereerst kunnen we constateren dat er gelukkig minder verkeersdoden gevallen zijn in het Zeeuwse verkeer. Dus daar ben ik blij mee. Tegelijkertijd, ja, iedere dode is er één te veel. Dus zo wil ik het ook wel gezegd hebben. Maar daarnaast ging het aantal gewonden dus niet omlaag. Dat heeft een aantoonbare reden volgens Van der Maas. En dat is dat mensen meer de fiets pakken. Dat ouderen langer en ook meer fietsen. Dat is alleen maar goed. Maar daarmee zien we ook wel dat het aantal ongelukken met de fiets en door de fiets stijgt. En dat is een trend die zien we al een aantal jaren. En die trend die zet zich door. Hier op Neeltje Jans is een monument opgericht voor alle dodelijke slachtoffers van de Zeeuwse verkeersongelukken. En ondanks dat de provincie er alles aan doet om doden en gewonden te voorkomen in het verkeer, groeit de lijst met nabestaanden die hier kunnen komen treuren. Er waren campagnes tegen het gebruik van de mobiel in het verkeer, bewustwording bij basisschoolleerlingen en er was lik-op-stuk beleid in 2023. Maar hielp het ook? Ja, dat is altijd moeilijk te zeggen, want je kunt het niet vergelijken met die situatie dat je dus niks had gedaan. Wat hadden dan de aantallen geweest? Tegelijkertijd zie ik wel een positief effect. Bijvoorbeeld de monocampagne, de bewustwording. Je ziet dat mensen veel bewuster in de auto stappen, op de fiets stappen. Niet iedereen, dat weet ik ook. Maar heel veel mensen, nou, die verdienen een pluim, want die proberen dat goed te doen. Ook in 2024 gaat de provincie proberen het aantal ongelukken zo klein mogelijk te houden. Met onder andere aandacht voor fietsveiligheid bij ouderen en nog meer bewustwording bij kinderen. Wat we ook door gaan zetten, dat is de monocampagne. Daar zijn we nog lang niet mee klaar. Nog te veel mensen gebruiken hun mobiel wel. En ook de handhaving. Met andere woorden, lik op stuk als u toch hufterig gedrag vertoont in het verkeer. Want u brengt uzelf en anderen in gevaar. Het lijkt haast onmogelijk dat we in Zeeland ooit een jaar zullen kennen zonder dodelijke verkeersslachtoffers. Want er is altijd nog zoiets als overmacht. Het enige wat we kunnen doen naast de inspanningen van de provincie is ons gezond verstand gebruiken. Zodat de rij nabestaanden die hier moeten komen zo kort mogelijk blijft. Bij ziekenhuis ADAZ zijn tijdens de jaarwisseling 6 vuurwerkslachtoffers binnengebracht. Het ging om oogletsel, brandwonden in het gezicht en in de nek en wonden aan de handen en voeten. Bij ziekenhuis Zorgzaam kwamen geen vuurwerkslachtoffers binnen. Wel werden in beide ziekenhuizen mensen behandeld voor alcohol- en drugsgerelateerde klachten. Maar dat aantal was niet hoger dan in een normaal weekend, laten de ziekenhuizen weten. Op sociale media circuleren beelden van een flinke explosie net buiten Krabbedijken. Ondanks de gigantische vuurbal valt de schade eigenlijk ter plekke wel mee. De boom is dan een beetje zwart en over 1 meter of 10 is het riet verbrand. En je ziet in de graskant nog wel wat zwarte restanten liggen. Het gaat waarschijnlijk om een benzinebom. De klap was een van de vernielingen van de jongeren rondom de jaarwisseling in het dorp. De burgemeester stelde een samenscholingsverbod in, maar toch moest de politie ingrijpen.
De gemeente heeft laten weten bezig te zijn met een plan om de komende jaarwisseling in Krabbedijken rustiger te laten verlopen. De een staat maar wat graag in de keuken, de ander vanwege artrose juist niet. En dus kookt Marliese wekelijks voor Jacqueline via de stichting Thuisgekookt. Vanavond eet ik hutspot met gehaktballetjes. Heel lekker. Ja, is het echt weer voor nu. Marliese Stols kookt elke week een warme maaltijd voor Jacqueline van der Meij. Mijn hobby is koken. En voor familie, voor vrienden. Maar ik vind het ook heel leuk om iets voor andere mensen te kunnen betekenen. In de zin van vrijwilligerswerk. Nou, en dit vond ik dus een mooie combinatie. Dus mijn hobby en vrijwilligerswerk. Jacqueline en Marliese hebben elkaar gevonden via Thuisgekookt. Een organisatie die kokers en eters aan elkaar matcht. Ik vind het leuk. Sowieso, zij eet gewoon met de pot mee. Met mijn pot mee. En donderdag is echt mijn kookdag. En ik vind het leuk om te koken. Dus als ik de tijd heb, dan maak ik echt wat uitgebreid. Ik heb er gewoon plezier aan. Ik kan er mijn creativiteit in kwijt. Nou, en soms heb ik het druk, dan wordt het wat simpels. En wat vind je dan simpel? Nou ja, zoals vandaag, hutspot. Normaal kook ik veel uitgebreider. Ik hou heel erg van Aziatische keuken. Ik kook graag Indonesisch of Thais. Daar gaat wel wat meer werk in zitten dan Hollandse kost. Ja. Marliese vindt het een kleine moeite om voor een extra persoon te koken. Ja, in principe kook ik gewoon 1 extra portie. Dus het is echt een super makkelijke manier om iets voor iemand anders te kunnen betekenen. Want koken moeten we allemaal. En daar moet je nou eenmaal tijd voor maken. Marliese fietst elke week na het koken met het eten naar Jacqueline. Zij maakt sinds dit voorjaar gebruik van Thuisgekookt. Jacqueline doet dat omdat ze niet in staat is om alle dagen zelf te koken. Omdat ik last van mijn handen heb en soms niet harde dingen kan snijden. Ja, bijvoorbeeld een ui is best hard of een rode kool. En dan heb ik de kracht niet om dat goed te snijden en dan schiet ik uit en ja, dan bezeer ik mezelf. Ze is blij met haar thuiskok Marliese. Komt erin. Nou, dan krijg je dus een maaltijd. En ze kookt ook best veel. Dus soms kan ik daar wel 2 dagen van eten. Of dan vul ik het de tweede dag aan met wat sla of boontjes of wat dan ook wat erbij past. Ja. En wat is het lekkerste, denk je, wat je ooit voor Jacqueline hebt gekookt? Ja, dat zal stoofvlees geweest zijn, denk ik. Dat was iets met kip, denk ik. Een maaltijd met kip en rijst. Ja. Ze zei zelf stoofvlees. Ook. Ja, dat is ook erg lekker. Ja. Lekker. Oom Jan, dat lusten we wel. Dankjewel. Alsjeblieft. Er staan nog tientallen mensen te trappelen om te koken voor een ander. Dus wie graag een maaltijd ontvangt, kan zich aanmelden. En ook in Goes begint de stichting binnenkort met het koppelen van mensen. De inbraken in 4 voetbalkantines in de gemeente Veren waren vermoedelijk geen kwajongenswerk. Zo werd bij een van de kantines geprobeerd om de kluis open te breken. De inbrekers waren rond de feestdagen kennelijk op zoek naar geld en namen verder niets mee. Ook VV Serooskerke was de klos. Het alarm ging daar af en de geldlade stond open na de inbraak. Maar die was gelukkig leeg. Tegenwoordig wordt er heel veel gepind, gelukkig wel. En wat er dan nog ligt aan geld, dat hebben we gewoon goed geregeld. Het geeft gewoon een vervelend gevoel. De rompslomp die je van hebt. Je moet een raam weer, in dit geval een raam laten maken. De troep opruimen. En ja, daar zit je gewoon niet op te wachten. Dat heb je liever niet. De politie doet onderzoek naar de 4 inbraken. Alle 5000 startbewijzen voor de komende wandelmarathon zijn traditiegetrouw binnen een dag uitverkocht. Jaarlijks gaan de inschrijvingen open tijdens de jaarwisseling en is er een flinke run op de startbewijzen. Voor de andere onderdelen van het kustmarathonweekend begin oktober zijn nog wel startplaatsen beschikbaar. De meeste hoogzwangere vrouwen zouden er niet aan moeten denken vlak voor de bevalling nog kilometers lopen. Toch moesten 250 aanstaande moeders er vanochtend gewoon aan geloven. Een wandeling van Grijpskerken naar Middelburg. Kom maar, dames! Die dames zorgden voor flink wat file op de weg.
Het bord ging net aan, file. Heel veel auto's moeten stoppen, hè? Ja, dat klopt. Maar goed, de mensen moeten maar even geduld hebben. Ja, want de schapen lopen ruim 3 kilometer van het weiland naar de schuur. Het heeft zoveel geregend de afgelopen tijd, dus het is zo nat geworden in de weilanden, dat je ze dan niet in de weilanden kan laten lammeren. Dus dan zitten ze lekker warm in de schuur. Kerstgedachte. Als er één schaap over de dam is. Hè? En waarom laat u al die zwangere vrouwen dan nu nog zo'n heel eind lopen? Kijk, ze moeten natuurlijk een keer naar de schuur toe. En wij doen dat eigenlijk zo laat mogelijk, omdat ze dan zo lang mogelijk lekker gras kunnen eten buiten. De stoet werd achtervolgd door wandelaars. Ja, hartstikke leuk. Heel veel schapen en leuk om erachteraan te lopen. Wat vind je van al die schapen? Jeuk. Wij dachten, we willen wel eens zien hoe de schapen naar de stal worden gedreven. Dat is gelukt. Alle drachtige dames zijn veilig aangekomen in de stal in Middelburg. En de eerste lammetjes worden morgen al verwacht. Nou ja, het was een bijna geheel verregende dag met alleen aan het begin van de ochtend wat droger weer. Daarna werd het een kletsnatte boel. Het KNMI heeft voor vanavond 8 uur tot vroeg in de ochtend code geel afgegeven vanwege de kans op zware windstoten. Morgen overdag waait het ook nog behoorlijk en de dagen daarna wordt de wind langzaamaan minder krachtig. Het laatste weerbericht vindt u natuurlijk ook altijd online terug op onze site en in onze app, net als al het laatste nieuws. Tot zover. Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne dinsdagavond en heel graag tot morgen.